Ja, en buiten staat Roland Tameling klaar voor een nieuwe editie van De Ondernemer Onderweg. Deze keer met een hele bijzondere fiets met een grote bak achterop. Voor de kijkers die meekijken op de livestream op YouTube of op deondernemer.nl. Die kunnen dat meekrijgen. Roland, zeker. Wat heb je bij je? Een sunrider, maar er is weinig zon op het moment. Nou, dat kun je stellen, ja. Maar ik kijk naar links, voor mij links, voor de kijkers rechts. En daar zie ik enorme donkere wolken. Maar ik kijk naar mijn rechterkant en ik zie volle bak zonnige luchten, blauwe luchten boven Hilversum. En hier staat inderdaad een Nederlandse innovatie op de stoep, de Sunrider. Voor de mensen die niet meekijken, het is een fiets aan de voorkant met daarachter eigenlijk een enorme kubus met afgeronde hoeken. En daarop allemaal zonnepanelen. Vandaar Sunrider. Het leven kan zo simpel zijn. En naast deze Sunrider staat een van de mannen, de drijvende krachten achter Sunrider, Chris van Hout. Chris, goedemorgen. Goedemorgen. De Sunrider is, de naam zegt eigenlijk alles al, maar wat voegt jullie product toe? Wat jij net al aangaf, door middel van die geïntegreerde zonnepanelen zorgen wij ervoor dat de batterij autonoom met schone energie wordt opgeladen. Okay. En wat ik zo leuk vond, wij kwamen elkaar afgelopen vrijdag op de Fully Charged Show in de rij tegen. Ja. En toen was jij ook gelijk enthousiast over die hele ontwikkeling van solar mobility. Ja. Wat voegt dat nou toe? Wij moeten met z'n allen zoveel mogelijk schone energie opwekken, daar waar mogelijk. Maar dan is natuurlijk iedereen, laten we even naar de voorkant van de fiets lopen. Iedereen die dit hoort denkt, ja, maar elke elektrische fiets is toch al heel erg duurzaam en schoon. Waarom heb ik dan deze nodig? Ja, dat is goeie, relevante vraag ook. Als je kijkt naar de hele ontwikkeling van zeg maar de elektrificatie, ook tijdens het event. Supermooie auto's, transport in het algemeen. Ja, Fully Charged is een evenement over vernieuwende mobiliteit inderdaad, hè? Ja, en allemaal elektrisch. Alles wat elektrisch rijdt heeft een batterij nodig. Als je een batterij nodig hebt, moet die batterij worden opgeladen. Dat gebeurt allemaal via een stekker. En 90% in Nederland is nog steeds via de stekker zo'n vuile energie. Mm-hmm. Dus hadden wij zoiets van, jongens, dat moet slimmer kunnen. En waarom niet gelijk die batterij met schone energie opwekken? Dus je gaat eigenlijk al een stap verder dan alleen al elektrisch. Ja. Waarvan wij zeggen, joh, dat is een goed begin, maar de technologie is er al. Wij werken ook samen met bedrijven als Lightyear, als Sono Motors, een belangrijke grote... Andere partijen die op zonne-energie, in zonne-energie geloven, hè? Exact, exact. En zeg maar in zijn algemeenheid schone energie, dat zoveel mogelijk onder de aandacht brengen. Heel goed. Ik zag net al een aantal zonnestralen over je gezicht. Maar laten we eens even heel tastbaar van voor naar achter bespreken wat de Sunrider zo anders maakt. Als jij mij gewoon eens eventjes van de neus naar de achterkant bijpraat over de technologie. Jullie hebben hem helemaal zelf ontwikkeld, hè? Wat wij doen, en wat ik wel leuk vond over die zonnestralen. Wij rijden hier naartoe, Max en ik, mijn collega. Mm-hmm. En toen hoorden wij Agda en de Munnik over... Het regent zonnestralen. Exact, dat is toch heerlijk. En wat kan deze fiets met die zonnestralen? Want die vallen natuurlijk hier op de bovenkant en de zijkant van de cabine, zogezegd. De laadruimte achter de bestuurder van de fiets. Hè? Er past, hoeveel past erin? 1,5 kub? Iets meer dan een kub. Zo'n 150 kilo gaat erin. Een Europellet formaat is dat. Je kan op deze batterij, zo'n 1,6 kilowattuur batterij, kun je zo'n 100 kilometer fietsen. Dat is nog zonder dat die op dat moment is, zeg maar, opgeladen wordt. Op dit moment, en dat is ook een veelgestelde vraag, wordt die ook gewoon opgeladen. Dus veel mensen vragen zich af van, joh, heb je niet alleen maar direct zonlicht nodig? Nee, je kan ook tijdens bewolkt of diffuus licht, laat de batterij ook op. En als je dan, want daar komt die, heel veel mensen, wij zijn nu 4 jaar bezig met deze ontwikkeling. Mm. En vorig jaar het bedrijf, of eigenlijk het merk Sunrider gelanceerd. En... heel veel engineers die ook de afgelopen jaren tegen ons zeiden, jongens, ga wat anders doen met je tijd. Vergeet het nou. Stop ermee. Ja? Stop je energie ergens anders in. En dat is juist brandstof om door te gaan. Waarom zijn jullie doorgegaan dan? Omdat we heilig geloven in dat de fiets het thema van de toekomst is. En dat in combinatie met dat wij een versnelling willen aanbrengen in die hele energietransitie. En daar hebben we allerlei typen, zeg maar, schone energie voor nodig. We kunnen het integreren in de gebouwen. Mm-hmm. We kunnen het integreren in movable objects, zoals de fiets. Nou, en die combinatie hebben wij in de Sunrider gevonden, zeg maar. Nou, het regent inmiddels geen zonnestralen meer, maar gewoon keiharde Hollandse druppels in Hilversum. Chris, zou je de laadruimte van de fiets even open kunnen gooien?
Kunnen we dat, dat kunnen we ook even zien. Nou ja, ik zou er met mijn riante lijf in kunnen passen. Maar er past dus een Europallet in. Dus ook voor bedrijven die dit in de praktijk hebben. Voor microbezorging zou je kunnen zeggen. De laatste kilometer in de stad. Is dit een hele goede oplossing? Wat voor bedrijven maken gebruik van jullie technologie op dit moment al? Ja, op dit moment zijn dat bedrijven als IKEA, BNU Apotheek, grootste apotheker in Nederland ook. En bijvoorbeeld monteurs van Vodafone Ziggo. Okay. Dus het is vrij divers. Binnen de retail zijn nu aan het kijken ook om foodbedrijven hierop aan te sluiten. Ja. En je noemde het net al in het Nederlands, een soort van last mile delivery oplossing. Ja. Dat vervuilende vervoer, dat gaat de stad uit de komende jaren, moet de stad uit. En we zien internationaal dat er steeds meer geïnvesteerd wordt, ook in fietsinfrastructuur. Mm-hmm. Wat wel leuk maar op een dag als vandaag, ja? Het regent als een gek. En ik heb een tijdje in Zweden gewoond. En daar zeiden we altijd, we kennen geen slecht weer, alleen slechte kleding. Dus... maar goed, vandaag zou mijn Vodafone Ziggo monteur dus zeiknat binnenkomen, even zo gezegd. Dat is natuurlijk nog wel een hobbel voor de acceptatie van dit soort voertuigen, kan ik me voorstellen. Klopt, en daarin merk je dat de bedrijven ook zeg maar in de hele werving en selectie daar aandacht aan besteden. Tegelijkertijd zien... In welke zin dan, Chris? Dat ze kijken wat voor mensen kunnen hier het beste gebruik van maken. Van dit. Je hebt een bepaald type werknemer nodig, zo gezegd. Ja. En wat wij ook zien, bijvoorbeeld bij Vodafone Ziggo, die hebben nu dagen georganiseerd om mensen enthousiast te maken voor dit type voertuig. De fiets in het bijzonder. Mm-hmm. Kijk, dat zie je natuurlijk in zijn algemeenheid in het vervoer. Een busje is vrij heilig. Maar dit echt voor duurzaamheid, vitaliteit. Mm-hmm. We zien ook dat mensen, nou ja, eigenlijk gedurende de dag aan het sporten zijn. Ja. En in de kern, Roland, draait eigenlijk alles om energie. We hebben allemaal een batterijtje wat opgeladen en ontladen moet worden. Mm-hmm. En dat doet deze Sunrider ook. Waar haalt hij zijn energie vandaan? Direct van de zon. Ja, geweldig. Nou is die technologie natuurlijk ook enorm aan het verbeteren door de jaren heen. Ik heb begrepen dat als je dit vergelijkt qua CO2-uitstoot met een dieselbusje, dat die 95% zuiniger is. Maar het is ook best nog een fikse investering. Hè? Wat kost de Sunrider zoals die hier staat? Ja, vanaf €13.500. Dat is zeg maar de aanschafprijs. Dan is die ook in de lease beschikbaar. Is een beetje afhankelijk van termijn en dergelijke. Tussen de €400 en €500 per maand. Mm-hmm. Dat zijn marktconforme prijzen. Dus ondanks dat wij in staat zijn geweest om zeg maar de hele research en development, die ontwikkeling door te maken de afgelopen jaren. Moet je je voorstellen dat cargo bikes beschikbaar zijn van tussen de 10, 11 en €18.000. Ja. Aan dat soort prijzen moet je denken. Dus ondanks de redelijk vernieuwende technologie ben je dus wel concurrerend, zou je kunnen zeggen? Redelijk vernieuwend. Het is echt een pionier. Okay, hè? We zijn daarin echt voorlopers. We zitten ook bij een alliantie voor Solar Mobility. Om op Europees niveau aandacht te besteden aan Solar Mobility. Omdat dit de manier is om met z'n allen ook de mobiliteitstransitie en de energietransitie samen te voegen en te versnellen. En laten we dat toekomstbeeld dan eens even schetsen, terwijl het nu echt pijpenstelen regent hier in Hilversum. Als we dat toekomstbeeld schetsen, waar staat deze technologie en dus ook de inzetbaarheid van dit soort voertuigen voor bedrijven over pak een beet 5 jaar? Ja, als je nu kijkt naar bijvoorbeeld dat het al op vrachtwagens, op auto's, op in dit geval fietsen ontwikkeld wordt, waar ook nog wel het een en ander aan sceptisch is. Dit zal steeds meer geadopteerd gaan worden. En wij moeten met z'n allen die hele technologie verder doorontwikkelen. Mm-hmm. Dat zal ook op allerlei type vervoer zal dat geïntegreerd gaan worden. En nogmaals, voor ons, wij zien dit als dat je naar een totale solarbox kan gaan. Op dit moment zie je nog panelen aan de zijkant en de bovenkant. Mm-hmm. En de totale solarbox wil dan zeggen dat ieder onderdeel zo'n beetje is bedekt met zonnepanelen. Ja, volledige integratie. Dus dat alles waar zonlicht opkomt, mm-hmm, dat ook zorgt voor energie en opwekking van het verder opladen van de batterij. En wat is dan het uiteindelijke doel behalve werelddominantie? Zoveel mogelijk mensen op de fiets. Hè?
En zoveel mogelijk mensen in aanraking laten komen met de mogelijkheden van schone energie. En dat heeft te maken met en duurzaamheid en vitaliteit. Wat ik wel leuk vond, ook jij. Jij bent de zeg maar de huge car guy, hè? Grote autojongen, ja. Huge car guy. En daarom vind ik het ook leuk om met jou dit gesprek te hebben. Omdat we eigenlijk samen ook op weg moeten trekken. Ik ben een... Hoe noem je dat? Iets kleiner fietsjongetje, denk ik. Ja. Okay, dankjewel. Ik ga ermee weg. Dat is helemaal goed. Maar dat wij ook zeg maar die hele mobiliteit moeten we samen aanpakken. In het verduurzamen daarvan. En ondertussen dus gedragsverandering. Vernieuwing van mobiliteit, vernieuwing van technologieën en daardoor dus ook vernieuwing van het aantal en het soort voertuigen dat je als bedrijf voor je hebt rijden. De Sunrider.bike, dat is ook het webadres waar mensen meer informatie kunnen vinden, gok ik. Chris van Hout, ik dank je hartelijk voor je komst niet naar de studio, maar naar een prachtig Hilversum waar ooit de zon weer gaat schijnen. Tot zover Remy, de ondernemer onderweg. Ja, en jullie kunnen volgens mij beter met de boot terug naar huis, want het regent pijpensteden. Kom snel weer naar binnen. Dank je wel voor deze de ondernemer onderweg. Kijk, daar gaat weer een ondernemer onderweg. Dankjewel voor het kijken naar deze aflevering. Wil je nou niks missen van wat wij op YouTube doen? Zorg dan even dat je ons kanaal liked en dat je jezelf abonneert. Dan mis je niks. Lijkt mij de moeite waard.